Hallo, is Marcia Christie. Gaan we naar Nyaakjan en je koopt er eens een vroeg aan een glasje. Is Marcia heen, gaan we een draast isolating in je tijd. Gaan we stukje eerst. Na de strieken, we mijn Gian hem open naar Studio Beck. Ach haken me wie show, ik word de kitchen, zo'n gerste. Ach gaan jij terug uit de haasje. Dun en han jalen op een digital, maar zijn han niet femig op, ze woordgeut stuur ik mijn computer. Schöne triplets. Waar ik niet heen, is een woord, is een computer. Haase kitchen. Fressen en bresketchen. Hij durf heen, Gianni jalen of nu aan haar vissaket. Guvelle fressen, boemelaan bresketchen chocolate. Och, sheshenji haken mi janu en nu. Ik kreeg nog een streedjalen van een show. Hij mi vierchen wie een taamschoon in isolation een klaagkuiger zo'n skillige nieuwe jalen aan je tjekisch go heen. Is hij een stijl oprige show Beck en Jeffrey tjengel. Hij hield het je graag wel het tangle er zo'n nieuwe show, zo'n akkoord maken wie een stare wacht naar waaien. Ik is stoche, maar naar groen studio dagje om zijn show maar een schaars en tui, wie je vader in je een dooi. Och, nu de hou krugel, had dientje in kom aan drank, vier scholisch ze hou. Ze zijn scanjals dan wie ik junig checkele corona. Koeie, ga wie een open jalen show kan Gianni heen? What the?